Voor de tweede zomer op rij verdronk er een asielzoeker in de zee. Bij de opvanglocaties doen ze wat ze kunnen om te wijzen op de gevaren. Ze geven zelfs zwemles. Bewoners zeggen dat ze goed kunnen zwemmen, maar naar Nederlandse begrippen is dat niet echt geweldig. En verder in deze uitzending. Een grasveld vol glasscherven. En wat kunnen de dames van IJsendijke? Goedenavond. Elke zomer weer verdrinken relatief veel mensen met een migratieachtergrond. Het COA probeert er alles aan te doen om vluchtelingen te waarschuwen. Zeker hier in onze waterrijke provincie. Maar helaas gaat het op 18 juli toch mis als een bewoner van de noodopvang in Vlissingen vermist raakt in de zee. Er zijn die dag veel mensen op het strand. Zo ook 2 bewoners van de noodopvang in Vlissingen. De mannen gaan bij het Nollehoofd het water in. Daar gaat het helemaal mis. Een van hen gaat kopje onder en komt niet meer boven. Het is de 26-jarige Mohsen Hassan Hussein uit Irak. Urenlang wordt naar hem gezocht, maar hij is nog altijd niet gevonden. Tot groot verdriet van zijn familie. It is hard for me to imagine that a lovely cousin of mine was missed in this sea. 26 years old, was coming here to start a new life. Sado hoopt dat de tragische gebeurtenis van zijn neef tot meer bewustwording leidt. It's very important to aware people about the danger of the sea and how it's different from Iraq to here. In Vlissingen is Mercy Kamermans. Ja, Mercy, dit is een heftig verhaal. En het is ook niet de eerste keer hè, dat het misgaat op die plek. Nee, vorig jaar augustus verdronk een 32-jarige man uit Syrië, ook bewoner van de noodopvang in Vlissingen, op nagenoeg dezelfde plek. Ja, het Nollehoofd is gewoon een heel gevaarlijk punt, ook bij rustig weer. Er staat altijd veel stroming en het is heel dicht bij de vaargeul. Ja. Zou er nou meer gedaan kunnen worden om asielzoekers op die gevaren te wijzen? Nou, eigenlijk wordt er al heel veel gedaan. Zodra mensen in Vlissingen hier aankomen bij de noodopvang, worden ze gewezen op de gevaren van zwemmen in de zee. Dat gebeurt in persoonlijke gesprekken met informatiemateriaal. Ook de reddingsbrigade is al meerdere keren langs geweest om voorlichting te geven. En dan zijn er natuurlijk ook nog die zwemlessen voor asielzoekers. Elke maandagmiddag volgen zo'n 10 bewoners van de noodopvang in Vlissingen zwemles in het Vrijburgbad. Het zwemniveau van de meesten is niet heel hoog, al denken ze daar zelf soms anders over. Heel veel bewoners zeggen dat ze goed kunnen zwemmen, maar naar Nederlandse begrippen is dat niet echt geweldig. Ik ben begonnen met de zwemlessen om mezelf te kunnen raden in het water en om plezier te hebben in het zwemmen. Bij sommige asielzoekers komen ook trauma's uit het verleden naar boven tijdens de zwemlessen. It was the first time I've ever been in such deep and cold water. Somehow it reminded me with my decision of coming here. It was a lot of risk, lots of fear. So I think I was triggered by that moment. And that's why I was so afraid and panicked. And my heart was bouncing, jumping out of my chest. Hoewel het COA blij is met de zwemlessen voor asielzoekers, zijn er nog wel wensen. Nou, het liefste zou een verplichting van de zwemles willen. En niet zoals we het nu doen, een serie van 10 lessen, maar eigenlijk veel frequenter. Maar ja, aan alles hangt een financieel plaatje. Ja, Mercy, nog even terugkomend op het strand daar bij Vlissingen, dan met name het Nollehoofd. Worden daar nog extra waarschuwingsborden geplaatst of zo? Want het hoeft natuurlijk allemaal niet heel duur te zijn. Nou, er volgen binnenkort wel gesprekken tussen de kustwacht, het COA, de gemeente om te kijken wat ze nog meer kunnen doen. Je zou bijvoorbeeld inderdaad kunnen denken aan waarschuwingsborden in verschillende talen. Het hoeft natuurlijk ook allemaal niet zo duur te zijn. Het is overigens wel zo dat de noodopvang in Vlissingen ook echt heel specifiek foto's hier van dit punt heeft geplaatst in de opvang. En daarbij de waarschuwing heeft geplaatst, ga daar alsjeblieft niet zwemmen. Dankjewel, Mercy. De 66-jarige vrouw uit de gemeente Sluis, die verdacht wordt van leiding geven aan een groep radicale soevereinen, mensen die zich afkeren van de overheid, blijft vastzitten. Volgens het OM zou de groep plannen hebben om burgemeesters en agenten te arresteren en tribunalen op te richten. Onze redactie is op onderzoek uitgegaan, vond de vrouw in video's online en sprak bekenden van haar. Het uitgebreide artikel daarover vind je in onze app en op de website.
Een nazomerse wandeling met de hond is op deze plek in Zierikzee niet zonder risico. Achter de Havendijk ligt een populaire uitlaatplek voor honden, maar het gras ligt vol met glasscherven. Er staan er ook, die staan gewoon recht naar boven. En dan kan zo'n hond zich natuurlijk lelijk verwonden. Het komt volgens John door deze plas water, die is uitgebaggerd en het slik waar vermoedelijk het glas in zit, is ernaast gestort. 3 maanden geleden diende John een klacht in bij de gemeente Schouwen-Duiveland. En ik liep hier gisteravond en denk, kom op jongens. Ik had binnen no time had ik een handje vol met glas. En ja, ik heb het gemeld, waarom is er niks mee gedaan? Dat is zo zonde. De gemeente heeft nu beloofd alles op te ruimen. De hoteltoren van 55 meter hoog die Van der Valk wilde bouwen aan de westkant van Goes gaat niet door. Dat heeft de gemeenteraad gisteravond besloten. Nieuwe gebouwen in Goes mogen sowieso niet hoger worden dan 40 meter, is nu afgesproken. Alleen in uitzonderlijke gevallen mag dat. Voor de hoteltoren die Van der Valk in gedachten had, geldt die uitzondering niet. Het management van der Valk Goes reageert zeer teleurgesteld en noemt de Goese Raad ondeskundig en kortzichtig. Wat wel doorgaat is de parkeergarage in de machinefabriek in Vlissingen op het Scheldeterrein. De gemeenteraad daar was verdeeld, maar een meerderheid stemde ermee in. De parkeergarage kost 22 miljoen euro. Kritische partijen vinden dat veel te duur. Vooral omdat er voor de rest van het enorme pand nog geen definitieve invulling is. Als je ervoor kunt zorgen dat een monumentenpand energielabel A+ krijgt, is dat al prijzenswaardig. De eigenaren van een schoolgebouw uit 1890 in Middelburg hebben er ook daadwerkelijk een prijs voor gekregen, een landelijke prijs. Nou, dit is hem dan, de Erfgoedduurzaamheidsprijs. Ja, wij voelen ons wel heel erg geëerd dat we nu op landelijk niveau beloond zijn, zeg maar, met een prijs voor al onze moeite. Want er zit nogal wat jaren werk in om zo'n rijksmonument duurzaam te krijgen. Geïsoleerde vloer erin, alle wanden geïsoleerd, ramen geïsoleerd, plafond geïsoleerd. We hebben het gas eruit laten halen. We hebben al het leidingenwerk sowieso vernieuwd. We hebben warmtepomp gedaan, zonnepanelen gedaan en een warmte-terugwininstallatie. De jury vond het knap hoe het stel de monumentale waarde heeft kunnen behouden, ondanks de verduurzaming en functieverandering. Bij de verbouwing werd het stel ook nog eens aangenaam verrast. Toen we bezig waren met het verwijderen van de oude systeemplafondplaten, toen kwam er in één keer een prachtige boogconstructuur naar voren. En terwijl de binnenkant is gemoderniseerd, is de buitenkant hetzelfde gebleven. En dat willen Lotte en Dirk graag zo houden. Het vrouwenteam van IJsendijke is na 6 jaar terug in de hoofdklasse, het één na hoogste amateurniveau van Nederland. Morgen begint de competitie en de vraag is natuurlijk hoe IJsendijke zich staande kan houden. De stemming daar is in elk geval optimistisch en dat komt vooral door een aantal versterkingen in de ploeg. Er zijn aardig wat nieuwe gezichten in de selectie van IJsendijke. En met de komst van de oud-profs Angela Versluis en deze Lieve van Vliet heeft de selectie een kwaliteitsinjectie gekregen. Toch was een voorstelrondje niet nodig, want de spelers kennen elkaar al van vroeger. En daarom wordt er al over een vriendinnenteam gesproken dat vanaf morgen de hoofdklasse gaat bestormen. Het is heel mooi dat we zeker met een grote club samen hebben gespeeld bij JVZ. En dat die nu weer bij elkaar komen. We hebben elkaar lang niet gezien. Hoe de dynamiek op het veld is, dat moeten we nog zien. Ik verwacht heel goed. En inderdaad, buiten het veld is het altijd goed geweest. Dus dat is wel heel leuk dat het nu bij elkaar komt. Kan je daar voordelen uithalen in de hoofdklasse? Zeker. Je vertrouwt op elkaar. Je weet wat je aan elkaar hebt. Dus ik verwacht wel dat dat voordelen gaat meebrengen in de hoofdklasse. Toen ik stopte wilde ik wel heel graag nog door blijven voetballen. Maar ja, vond ik dat het ook wel heel belangrijk dat het wel gezellig werd. En dat er genoeg plezier was ook binnen het team. En ja, wij hebben natuurlijk ook wat verre uitwedstrijden en zo. Dus dan, als je dan in de bus zit, dan wil je wel graag een beetje met wat meiden waar je ook gewoon wat lol mee kan maken. Maar er moet natuurlijk ook geleverd worden in de hoofdklasse. Trainer Guust van der Velde heeft hoge verwachtingen van de ervaren aanwinsten. Nou, in ieder geval laten ze de meiden coachen. Daar hebben we nu best wel heel veel problemen mee. En ik hoop dat daar nu eigenlijk verandering in komt. Dat er meer gecoacht wordt door de ervaren speelsters. De ervaring die ze hebben opgedaan in de Eredivisie of een niveautje lager, dat ze die gewoon overbrengen aan ons team en ons op sleeptouw nemen.
Gewoon een stukje op voetballend gebied, het team neerzetten, de meiden coachen, de meiden helpen om in de wedstrijd te komen, in de wedstrijd te blijven. Ja, en daarnaast ook gewoon rondom de wedstrijden en de trainingen gewoon, dat ze zich goed kunnen voorbereiden. Een beetje laten zien hoe dat bijvoorbeeld bij Excelsior eraan toe ging en hoe ik dat dan zelf deed. En als ze iets van vragen of dergelijke hebben, dan kunnen ze ook altijd bij mij terecht. Na 3 seizoenen bij Excelsior doet Lieve van Vliet qua niveau een stap terug. Maar ze kiest bewust voor IJsendijke. Omdat zij natuurlijk het hoogste niveau spelen wat er binnen Zeeland nu mogelijk is. En daarnaast heb ik een aantal wedstrijden al van hun gezien. Er zijn wat vriendinnen van mij die hier voetballen, dus speelsters die ik al ken. Dus ja, zodoende had ik wel gewoon een goed beeld van het team en van de club. En ja, had ik heel veel zin om hierheen te gaan. Morgen begint het seizoen voor IJsendijke in de hoofdklasse met een uitwedstrijd tegen Barendrecht. Nog maar eens een echte nazomerdag, volop zon en 22 tot 25 graden. Ook morgen is het nog warm en zonnig en geniet daar maar van, want zondag komt er bewolking en regen aan. Mocht u Holland's Got Talent kijken, dan komt er vanavond een Zeeuw voorbij. Rini Vane uit Middelburg. Eerder werd hij uitgeroepen tot beste stadsomroeper. En nu staat hij op het podium in het RTL-programma. We gaan het beleven. Dit was Zeeland Nu. Een fijne avond en ook alvast een heel goed weekend.